Maar daar moesten 200 kilometer doen, hè? Kade, muren. Ja, dat is wel leuk. In Amsterdam. Dus dat... Het is overal, ja, hè? Het is overal slecht. We hebben hier de opdracht gekregen om de kade te renoveren. Omdat de fundering van de kade verzakt. Die moet dus opnieuw gemaakt worden. En hoe pakken je hem dat om? We moeten de oude kade terugplaatsen. En daarbij hebben we een systeem ontwikkeld met een stenen klem. En dat we de oude kade in elementen uitpakken en op een nieuw betonelement, zoals je hierachter ziet, neerzetten. Wat is jouw taak nou? Wij zijn aan het voeren. We staan nog eens in. Dit ben die onderwaterlijn. Zit is alles eruit. Nou, dat mooiste we het echt. Is het nou ook een mooi project om te doen? Jawel. Ja, het is... Dat is net elke keer de dag, hè. Dus ik de techniek ik dan nooit jaren jongen dat ze het eruit tellen. Want meestal is het op een flat en dan is het alles uit het water waaien, en dan van het flat af. Dus, Is dit voor je een knoffelijke werkje, wat dat dan is? ja, jawel. Ja, dit is beter, want die flat, vooral deze periode, dat is volle kader. Want die flat is ook even stiel. En dan, dat is lichamelijk wat zwaarder als dit heeft. En je bent toch ook wel een beetje verantwoordelijk voor het onderzoek van Balk, hè? Ja. Ja, wij zijn het laatste zwaar, hè, van het mensenwerk dan. Hè. Bij alle projecten bij Dogwijk, als het mensen geweest is, en wij kunnen het mooi maken, maar wij kunnen het ook vernielen, zeg maar. Dus dat is wel, ja, dat is best wel wend, dus dat doet hij dan ook niks, hè. Nee, ik had dat ook wel met mijn camera-collega. Had ik nog eens een vraagje via, dan werd me dat wel voor jong. Maar als de cameraman de beelden goed maakt. Ja, dat snap ik. Ja. Ja, je hebt dan wel een verantwoordelijkheid, want ja, als je het net goed doet, dan kan je er in een paar maanden weer uitlezen. Dan komen ze toch bij die. Dat is die en hoe is dat, dat is fout niet. Maar dus 10 uur dat je het dan goed doet, heb ik één van je werk. Ja, en als je het mooi doet, dan krijg je complimenten en dat is dan ook wel leuk. Klopt het dat jou mooi pensioen in? Ja. Inderdaad. Ja. En waarom hou je ermee op? Is het tijd? Nou, ik ben maat, ik 64. En ik vind dat een respectabele leeftijd om dan op te houden. En ze hebben nog een soort met regeling, een soort met zware beroepenregeling, zeg maar zeggen, zware werkregeling. Nou, daar kwam ik voor in aanmerking. En dan heb ik een proefpensioen. Ik ga in proefdraad in de Christvakantie en in de bouwvak, dat voldien mijn poolbest. Dat, ja, komt goed.